belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Curaçaose overheid heeft vanochtend nieuwe versoepelingen van de coronamaatregelen bekendgemaakt. Zo mag iedereen naar de zee op de dag van de Plaatje di Dia tussen 4:30 ochtends en 8:00 ochtends. Restaurants mogen bezorgen van 4:00 's middags tot 8:00 's avonds. En retailzaken mogen thuis spullen afleveren van maandag tot en met zaterdag tot 6:00. Verder mag er bouwmateriaal op bestelling worden afgehaald en kunnen mensen naar de carwash zolang de personen in de auto blijven zitten. Het zijn allemaal maatregelen die de overheid doorvoert om toch de economie draaiende te houden. Tegelijkertijd heeft minister-president Eugène Ruggenaat een verzoek gedaan om zo min mogelijk personeel naar de winkels te laten komen. Dus draai met een minimumcapaciteit, aldus Ruggenaat. Er zijn gisteren op Curaçao 21 nieuwe coronapatiënten bijgekomen. 180 mensen zijn hersteld verklaard. Daarmee is het totaal aantal actieve besmettingen op Curaçao op 2356 gekomen. Niettemin neemt de druk op de zorg wel toe. Het aantal COVID-patiënten in het ziekenhuis nam de afgelopen dagen toe van 95 naar 106. Op de intensive care kwamen er 2 patiënten bij, van 37 naar 40 IC-bedden. Ook is een persoon overleden. Het aantal sterfgevallen op Curaçao sinds het begin van de pandemie staat nu op 90. Agua y corriente é essencial para nos vida diario. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir ao bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos Danki para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Se a botar corção, nota importância, botar ela blow. A botar corção, botar me tem lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. Brandweerlieden van een post in Steenrijk moesten gisteren uitrukken voor een brand in een ijzerhandel. Het ging om een uitslaande brand. Bij aankomst zag de brandweer dat de brand al ver gevorderd was en er kon eigenlijk niet veel meer gedaan worden dan de boel nat houden, maar de zaak is volledig uitgebrand. De eigenaar van de ijzerhandel moest wegens ademhalingsproblemen in het ziekenhuis worden opgenomen. Er is nu een onderzoek gaande hoe de brand heeft kunnen ontstaan. De brand in de ijzerhandel was niet de enige brand die de brandweer moest blussen gisteren. In totaal ging het om 4 branden op Curaçao. Gisteravond laat stonden er leegstaande appartementen in brand in Brakkeput. Ook was er een auto in de brand gestoken. Wie het gedaan heeft en waarom wordt momenteel onderzocht. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Voorzitter van de PNP, Ramon Chong, zegt vandaag in de Extra dat hij hoopt dat de huidige coalitiepartijen hun afspraken nakomen. Het kan niet zo zijn dat er nu beslissingen worden genomen waardoor wij als nieuwe coalitie in de problemen komen, aldus Chong. Hij rekent erop dat de partijen Man en Par doen wat ze hebben afgesproken, ook richting Nederland, zodat de nieuwe regering niet met extra problemen komt. Dat legde Chong uit aan de Extra vandaag. En de voorzitter van MFK, Chitré van Heijdoorn, heeft gisteren een gesprek gehad met Lucille George Wout. Onder meer over het formatieproces
Chester Peterson die gaat nu aan de slag als formateur. Informateur Rutzel Marta hoopt later aan te sluiten. Die moet nog even wachten op de uitkomst van zijn screeningsproces, wat langer duurt omdat hij op dit moment geen ingezeten is van Curaçao. Volgens Van Heijdhoorn was het gesprek met de gouverneur heel goed en bleek weer dat de gouverneur uiterst betrokken is bij de ontwikkelingen op het eiland. Nou, dus Van Heijdhoorn. Eerder deze week meldde de Extra dat het Openbaar Ministerie op zoek is naar een jonge man die zou hebben ingebroken tijdens een Zoomles van een school en daarbij pornografisch materiaal heeft laten zien. Het Openbaar Ministerie laat nu aan de Extra weten dat ze inmiddels met de betrokkenen hebben gesproken. De jongeman heeft zijn daden toegegeven. Hij zit voorlopig niet vast, maar moet zich later wel verantwoorden voor zijn daden, aldus het Openbaar Ministerie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.